even lekker op de bouwbaan. Ja, nou maar houden, maar het waait een beetje volle hudden. 3, 2, 1. Wacht dan nu. Hoe komt het, Joert? Ja, We de hebben eerste 12 wedstrijden, hè? 12 wedstrijden, ja. Nou, een mooie win. Dat laat er net aan. Ik denk Drachten op 1, Snits op 2 en Jouren op 3. Voor de eerste wedstrijd. Ik denk voor de tweede wedstrijd Snits, Lemmer, Jouren en ik denk Bolzert op 4e plek. Als je nou zorgen hoe het aanboort, dan ben ik bang dat de wedstrijd van mij net teruggaat. Die scootjeskippers in bemanningen halen een hele zware man aan. Het wie eigenlijk nog meer dan dat er juist stier. En ik denk dat er nou nog weer meer stiert. En dan die skippers zeggen van ja, dat kennen we net meer aan. En ik denk dat ik zo is. Ik ben heel benauwd als deze wedstrijd wel terug is. Godverdikke, zit ik op een film. Ja, dan ging het mannentaak nog altijd. Zei de ene visser, tsin de orenvisser, domois en ik middies. Zei de tredde visser, ik protesteer. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal op een reinige Hegemermar. Dat duurt een drokke dag weer voor de skippers, want er moesten 2 wedstrijden inhellen worden. Van de Moorwatersielt en van de Midje. Genoeg om oernij te praten dus. Maar onder andere Albert Visser, hij won van de Moor na die onfortuinlijke dag juster. Je hebt al eens zien dat er op het Jereveen voel. En geld zit bij u op het bankje bij Klaas en mij. Even jaren hoe het hem vergiet die eerste weken als verslagjouwer voor de radio. En bij muziek van Jelle B, want die had een gigantische hit, mooi. Maar goed, 2 wedstrijden, dus we beginnen met wedstrijdverslag 1. Dus wie in de skippers om het 10 uur allebei niks het feestien. En van de morgen om het 10 uur lijnen ze dus alle jaar op de start. Nou ja, alle jaar, dat zullen we aanstes vertellen. We zullen nou eerst die start die te wel aardig uitkomt voor Snits en voor wat zijn. En Drachten, let op, Drachten draait daar bij wij. Die lieket er het slachtoffer van te worden, leidt onder wat zijn. En die wil daar zo gauw mogelijk wij. Wij denken dus net meer om Drachten. Wij denken om de orenman die we alle jaar sjorren. Wij denken om de man, kijk als Philips, of de hele mannen die hier zitten. En Lemmer die onderin zitten. En Langwar. Maar ja, die had de slag ik net helemaal. Want je moet net helemaal naar de kant aan. En we missen ingen. En dat is Jereveen. Die man bin nog dwaande. Na de oorvaring met Drachten juster ontdutsen ze nou te let. Dat er nog wat stikken wie. En dus zit Pieter Brouwer naar de wedstrijd te zien. En wat shot er dan? Dan shot er die man die er juist op zijn skip hier, Albert Visser. En die gaat als eerste om de tonnen. Ja, dat is een geweldige prestatie.
organisatie van Drachten. Die komen in één keer van de orenkant van de Geulau. En die zeggen van wij zijn baas over alles. En iedereen die moest er balans draaien. Ik denk dat Zuidwest ook daar als tweede om tonnen komt. Nou, en dan komt Bolzert daartussen. Daar zit Snits dan bij te lopen. Nou, het is een gekriebel en gekruel van de orenwereld. Maar het gaat mooi eruit. Ja, Snits is dus net na de eerste route al on kop. Er moet wat gebeuren bij die man. Want die moet de street omgingen. Nou, dat is wel leuk. Gaan we verder wien. En dan gaan we naar de onderste ton. En dan gaan we met Drachten voorop. Drachten leidt er keurig. Had geen enkel probleem. En dan moet ze al even de loerte innemen, want dan is de tonnen er al haast. En dan zien ze daarachter Bolzert en de Zuidwesthoeken. En ja, die gaan volle meer leien met Olkoor dan met Drachten. Dus het omsjen van Albert Visser, dat kan wel wat hinnenbruien. Hier Steven Koelte van de Mond. Zo hier bij de Zuidwesthoeken. De Rijndruppen, of de Etterdruppen, die komen al op de camera te lonen. En Bolzert gaat er belangrijk. En die man heeft echt zwier werk, want die moet de scoort en onloeken daar bij die onderste tonnen om op Wijnij heeg te komen. Nou, en dan zien we Zuidwesthoeken en Bolzert bij de bovenste tonnen op een nij. En dan blijkt dat Drachten nog altijd voorleidt. Want die gaat hier voorlangs bij de Zuidwesthoeken. Maar ze zijn al vreselijke dicht bijkomen. Op een of andere wijze. Ja, Zuidwesthoek moet even ouw houden en kan dan om de tonnen. Die wordt bijpraat door Pieter Meter. En die Jouwer komt er ik al aan. Net zo'n groot zeil erop. Maar het gaat geweldig met de Jouwer. Nou, en die man die vechten om het leven alweer. En Snits zit daartussen, die komt pas achterom. En als Snits er dus tussen zit, ja, dan zitten alle skippen dicht bij elkaar. Dan is er geen enkel probleem. Alleen, ja, dan moet er volleindig strijden worden. Nou, zo zien we dus dat Huzum daarachter gaat wat zijn. En dan komt Lemmer en dan komt Grauw ertussen. Nou, eens even zien wat die man alweer door. Die komen voorlopig net zo vooruit. Die zitten wat achterin eigenlijk. Dat is net zo aardig, want die wollen wel beide wel naar voren. Prachtig beeld trouwens, zien de scène in. Die van de morgen toch wel aardig publiek ik nog. Nou ja, en dan zie je de rest van het verhaal. Zie je weer naar Drachten. Gaat die er van los? Ja, die gaat er van los. Zuidwesthoeken, Bolzert erachter. Ja, en dan komt Snits nog een keer. Snits. Ja, Snits komt in één keer naar voren. Die ben ik bij de Geul West. En die zijn van, nou ja, Drachten pakken we dan op dit moment net meer. Maar de rest kennen we wel haar. Nee, Jouren komt er nog om het hoekje. En die kan om de tonnen komen. Maar even voorrang Jan en Drachten ben ik heel dichtbij kwam. En dan komt Snits Azes in beeld om als stredden om de tonnen te gaan. En dan komt het vervolg van het verhaal. Maar dat zit, je short alweer verschrikkelijke deun alweer bij elkaar. Er waren vol strijden toch al de scootjes, toch 13 scootjes om bij te komen. Nou, Zuidwesthoek gaat voort. Daar komt de hele mannen achteraan, denk ik. En dan komt de rest van het verhaal. En Drachten gaat voorop. Had geen probleem, want de Jouwer stekte hem omheug. En als de bliksem, de loerte eruit. Ja, de loerte eruit. En dan kan Drachten ik omheug komen. Dan is er geen enkel probleem meer. En dan moet Jouwer voorlopig zeggen, ja, je bent baas en wij komen net bij hem. En ze zorgen zuiver al een beetje triest omdat ze het in de gaten hadden. Bolzert komt Joert Hulbot in het gerak bij de ton. Die hult dit een probleem. Ja, de hele mannen die krijgen die haast om. Als ze er achterlangs gaan, dan hier ze helemaal omlijn. Ja, nu moeten ze er maar wat tussen prutsen. En daar ben de Bolzerters verschrikkelijk leuk om. Ze hadden protestvlaggen er even in gehad. Maar dat weer niks. Nou ja, dan zie je dat Snits het tweede plakje inneemt. Die gaan Jouwer voorbij. Ja, geen enkel probleem. Het rent gewoon volle hudder als de rest. Zie je oren haar volle groter probleem. Wat zijn? Hij komt er wel tussen terug, maar hij komt er krek net. En dan moet je maar wachtje op al die orenskippen tot je een keer roem hebt. Want ja, ze komen hoe stuurboord te verzeld. Nou, dan moet je de Zuidwesthoek er eerst om, dan moet Jenne Waard er eerst om, dan moet Lemmer er eerst om. En ik geloof dat er nog in komt. Nou, dat was zijn net komen. Maar Drachten komt er wel. Drachten wordt de winnaar van deze wedstrijd van Maas. Want broer Douwe, die valt net meer aan. En dan gaat de voest omheug bij de skipper van het Dragsterscootje, Albert Visser. Nou, dan het dijklassement van de wedstrijd van de Veenhoop van de Mooier op wat zijn. Drachten wint, Snits tweede, de Jouwer tredde, Bolzert vierde, de hele mannen wordt vijfde, Grauw zegde, Jennewoord, Zonde, de Lemmer, achtste, Zuidwesthoeken, negende. Op het tiende plak eindigt Ljouwert, dan Langwaar op het elfde plak, wat zijn tolfde, trettende, Huzum en viertje het Jereveen. Lok Weenske, wat fijn, na zo'n dag van Juster. Ja, dat is weer mooi opsteken, ja. Ja. Dat de Juster Wien is een leuke dag. Nee, dat wie een middendag.
Ja, dat was gewoon mooi voor de stad. En, maar ja, dat, nou ja, wat er gebeurt, dat hebben we 100 keer ook al op zien op televisie en YouTube en zulke dingen. Ja. Maar dat is ook niet meer goed te Het is lezen. bizar. Het is bizar, ja. Voelt het zelf net bizar om bij waarom te zijn? Want er is er in die wedstrijd middenin en best heel druk maar van alles dwaande. Maar als het dan weer waarom just. Ja, ik ging niet toch dat we Saskeven doen. Nee, dat, Nee? Nee, dat we laan gewoon om. Ja. Dat, ik geloof dat ze zijn dat de vleugel het op 2 meter naar het raken. Dus, Wie er paniek? nee, weer aan boord, heel rustig alles aan boord. En ja, ik zei jongens, we gaan om. Zie ik je met een veilig plak. En, maar ja, toen bovenbonder drukte Heerenveen dus ik weer wel rein. Ja. Ongelooflijk. En dan ga je hem die wedstrijd uit en dan kom je achter allerhande averij. Ja. En wat gebeurt er dan? Wat doe je dan? Nou, als je bij weer constateren dat de vertraging kapot is. Zeil weer wat, in de achterliep weer wat kapot. En nou ja, dan ben je regelen. Ik heb Henk de Groot bellen van streepstijgerij eens tevoren. Die is gelijk die had alles opmeten. En nou ja, de geweldig een peer letter gingen we naar je vertraging. En het zeil had ik ook een kleren in lemmer. Ja. Dus, En de jongens, wij varen. Ja, wat zie je? Gong je de mar hier weer op? ja, we moesten die naar je vertraging even testen. En, Ongekend. en het oratuur moest erop. Dus van 2011 is ik een goed uur. Ja, dan moet je er wel even een beetje bij trimmen. Ja. Dus, en, Maar dan Hier maakt neem- ik wel een super ploeg hè, die Sadde Pit had. ja, die heb ik, ja. Dus dat was een reden in, denk ik. Dat, maar die heb ik het hele hier al. Ja. Dus, Want hoe dreig is het om dan weer met zo'n oortuig om dat weer goed te krijgen? nou, dat valt wel mooi. Dat uur, dat hebben we de laatste 2 jaar al in mijn shield. En in het voorseizoen hebben we de Lemmeren Hooi en alles in mijn shield met Huddewien. Dus die stand, die weet je alle wel. Ik ben vertrouwd. Dus nee, daar zie ik geen pinnenbuk van. Oh, wat is het nou van mooi ik dat je zegt, nou hebben we dus potverdorie juist dit getroffen. En nou zaten we ervoor dat het nog extra adrenaline houdt. Nee, maar het is welke man. Ja. Deze man heeft Nee, wel maar adrenaline. heeft het invloed op hoe je een wedstrijd ingaat? Nou, nee, bij mij net, nee. Dat, ja, je bent wel, je wilt natuurlijk wel een goed resultaat naar Juster natuurlijk. Maar Ja. ja, dat heen het in de hoorn. Maar Maar ben jij- je ja. ben je eigenlijk een waardeloze staat. Maar ja, die eerste slag naar Sturen, die voel geweldig. Een geniale slag. Een geniale slag, een geniaal kruisraak, maar die staat Ja. weer helemaal niet zo goed. Ja, maar Gerda die tussen de midden bij Geertje de Vries, dus radiocollega. Ja. Maar wie is het eigenlijk helemaal net eerste blied? Nee, op de fines, ja, ik zit wel een beetje Mario van Juster in Holle. Wat doet dat dan? Nou ja, als je, hier heel raar komen kennen, no? En ik vind het van Heerenveen, vond ik het jammer. No? En vanmorgen zegt Heerenveen gewoon aan de kant lezen, die er had zich nog kapot kon zielen. Nou, dat vind ik niet leuk. Nee. Kom je hem dan ik in Bame Cordo en Pieter om het nog even te bepraten? Nee, we Die hebben- hebben wel We hebben net protest. over praten. Dat hebben we nog net dingen, dat Nee? hebben we nog wel een Maar keer. dat zit dan wel in je van... Ja, als je dat is niet leuk, nee. Dat is, maar ja, wij hebben geen keus. Dus, nou. Nu is beleving hun fout. Dus ja, dan moet je protesteren. En Waarom? ja, hun varen is om. Binnen de 2 scheepslengten. Ja, ik ben bezig met de tonnen eronder en we krijgen dat dikke erin en ik zou hem heen sturen. En hun drukken ze in mijn kont doen. Ja, en dan varen ze me in een verstaring. En dan ga je om. Maar als ze dan van de morgen lezen zus, dan Ja. voelt het net noffelijk. Nee, dat viel dit nog nee. Dat ging geen fijn gevoel hoor. Nee. Dat is, we zijn alle fjetje en alle skippers zijn hard bezig om je best te doen. Dus zit je daar te zielen en de luid erin stil. Dat Ja. vond ik niet leuk. En nou, van de morgen, broer Douwe, die helpt hij net maar in. Heeft hij wel echt zijn best in? Want hij wint toch alles? Ik denk dat hij wel zijn best niet heeft. Ja? Het er net dacht, ik gunt hem wel. Hij gunt het me wel, maar hij heeft wel zijn best niet. Ja? Ja. Ja. Je wint gewoon super. Hij rond vanmorgen beter als Vermeentje nog. Nou, Ja, wat is dit van gebaar? Black Power is dit. Oh, dat Ja. heb ik even toch. Nou, waar die is dat? Weet ik niet meer. Er is zoveel een broodje om je heen. Ik geloof voor mij een stadskip van mij. Dat weet ik niet. Dat wil ik het doen. Ja, maar het budget al wat. Ja. Black Power? Black Power. Dat is het. Ja. Nou ja, van de morgen eerste, dat weer een hele machtige start. Ja. En dan krijgen we wedstrijd 2. Zullen we daar even naar zien? Is- Want dat ging eigenlijk prima, toch? Vond ik prima. Best ja, genoeg. ja, wedstrijdverslag 2.
Je hebt zo het Jereveense scootje met Pieter Brouwer, want dat is er weer bij. Die had de zaak weer wat aan het losje West en weer regelen van de wedstrijd. Nou, die gaat van de wedstrijd Huzem nogal voort, maar de rest die kan dan starten. En dan zien we weer eigenlijk dezelfde positie van Snits daar. Er zitten wat meer oren in de midden en dan blijkt hij niet eens dat het startskot is en dat er roer starten worden. Maar dan krijgen we de tweede start en dan zien we naar Grauw, naar Snits en naar de Jouwer helemaal onderin al. Maar dat is wel de slag. Want de slag naar die drachten van de Moorn, dat wie hem net helemaal. Laat ik het maar even zeggen. Die ploeg die kwam minder goed voort als dat ze wel wollen. En dat betekent dat Tisserman eerst voorlijn. En Jenne Woord hier eigenlijk de beste start van alle jaar. Maar die komt er ik net helemaal. Nee, waar komt er dan? Jereveen. Jereveen komt er tussen terug. En die, hij draait even wat te let van Snits. Snits moet even opsteken. Nou, dat komt dan toch goed, let maar. En dan Jereveen dus on de leiding en Snits daarachter op het tweede plek. Dat is voorlopig de posities. Je nog een keer Snits moet even omhoog houden. Nou, en dan kan Pieter Brouwer voortkomen en dan kan hij eerst om de tonnen komen. Ja, eerst Jereveen, tweede komt Snits, dan komt Jenne Woord, dan komt de Zuidwesthoeken. Maar oh, wat is dit scootjesziel prachtig en schitterend. Want je kan werkelijk net een centimeter cadeau aan. De heulen met je wordt er vol strijden. En ze vechten om het leven. En het waaide, Simone zei het, ze kreeg nog hudder als Van der Moorn. Het wie echt een wiekracht zijs. Alweer twee reefjes erin. En in het eind van de middag je voelt dat posta. Maar je sjoggen, nou als je deze geweldige grieven zou je dat sjoggen. Dat is toch prachtig scootjesziel. En er zit een wer op een ei, een heel soort meesken naar de zien. Want dit wie je wel heel mooi. Sjoggen grauw voortkomen. En dan zien we daar de Jouwer achterom komt drachten erom. Die binnen dan nog redelijk bij. En wat zijn, maar op een ei hetzelfde als Van der Moorn. Wacht je. Nou, Jouwer met ik wacht je. En Bolzert met ik wacht je. Nou, die vinden dat net zo mooi. En dan gebeurt er iets verschrikkelijks met Jereveen. Die varen naar de verkeerde tonneta. En dan is Snits dus voor. Die gaat er samen oerheen. Jereveen voert echt even een eindje naar de verkeerde tonnen. Ja, en dan kom je erachter. Sterker, dan komt er nog een oerheen. De man bij Snits, die hel je dus scoort al. Die is op het eerste plak en die showen je dus net weer. Want dat is een wet in het SK's scootjessysteem. Dan komen de Jenne Wasters erachteraan. Die komen ik duim bij die tonnelans en die beziek je bij Snits te komen. Maar dat slag het voorlopig net. Want Snits, ja, het is allergeweldig. We laten het je hem even zien. Ze draaien even. En Douw had de geek vrij leeg zitten. Maar er altijd met de hollen wat ondertrog kroepen tussen de geek en het helmhout. Maar oh, wat had die man het spul goed kleerd. De wie echt net een wapen zien. Een van welke scootjes dan ik. Grauw had het nog bezocht, maar die echt de verkeerde slag. Komt dat no goed met Grauw dat ze om de tonnen komen? Ja, ze komen wel om de tonnen. Maar ze rijdt ze dus verder achter bij Snits. Nou ja, en dat wie net de bedoeling, dat wollen ze net. Ze komen wel op een prachtig tweede plakje. Dat horen ze denk ik wel. Tja, maar er gebeuren allerlei dingen. Hele lietse dingetjes. Jaap Zware, hij draait wat aan de betierde kant. Of ja, hier er een wollen de romte of net de romte. Daar komt Bolzert on. Die man hier, de Wijmatten en net dat skip uitruwen. En dan wordt er raast om het leven. En dan wordt het protestvlagje er bij Bolzert al uit de roef hellen. Om dat op te hingen richting Jaap Zware. En die gaat dan letter even. Maar ik naar Hoes, hoewel er nog wel een protest in zien houdt. Hoe dat al je zit, weet ik net. Wij zien naar Snits. Snits had geen enkel probleem. Geen enkel probleem. Die man bleef heel rustig. Komen ze bij de tonnen en dan gaan ze die kant weer uit. Geen enkel probleem zit er van die Snitsers onder loft. En dan komt Grauw. Grauw had in bij diezelfde tonnen een protestvlag. Maar die had dat net bij elkaar in. En zo, dan had het hier gebeurd wezen. Bij die onderste tonnen zei Grauw het Snits door zijn oor zitten. Nou, dat wies de protestvlaggen dan maar uit. Maar Grauw die zei van dat protest, dat zien we in. Je hebt zo hier Albert Visser, die weet er helemaal neer van. Die hoeft er niks van te weten. Maar die komt lekker als vierde om een tonnen een prestatie te leveren op de dij. Eigenlijk een van de snelsten van deze dij. Nou, dan komen Lemmer en Jouwer, dat weer een mooi duel. Er zit Bolzert nog bij. Ja, dat weer een schitterend duel. Die man had de hele wedstrijd echt om een centimeter wetter vochten. En ja, je moest als zwier vechten om die zeilen een beetje binnenboord te houden en net om te vallen. Grauw houdt de tweede positie, maar komt net echt los bij die oren. Ja, Jereveen had het nog wel een beetje bezocht. Het de Rever in de laatste route nog uitlitsen. Misschien zo dat dan ik kennen. Maar dat joeg alieneert Pieter Brouwer wordt de treden in deze wedstrijd. En dan bloedt de situatie precies zoals die is. Alhoewel, Lemmer
Jouren en Bolzert. Ja, wat een schitterend duel weer. Ze zit mooi deun bij elkaar. En Bolzert die komt er correct net bij de Jouwer. Maar dat kan Aas op de finish wel heel wat doorzetten. Maar dat jij hem Aas is wel van Simone. Die de volslijne uitslag had van deze wedstrijd. Want wij joggen naar de man die uiteindelijk de winnaar weer van deze wedstrijd. Oh nee, we zien nog even hoe dit oude rint bij de Bopperste Tonnen. Bolzert gaat er tussen terug. En dan kan de rest komen die dan op hem blij te wachten. Maar hij voorlopig bloedt Jouwer dus de baas. Nee, ik zei bij Sjoggenij de man die de winnaar wordt. En dat is Douwe Visser van Snits. Heel tevreden. Gemeentje ziet de gang weer aardig in, ja. Wie even Jereveen misschien, dat hinderde nog even, maar de koers samen in. Ja, die draaide krijg ik een beetje aan de letterkant, maar dat weer de moeite niet worden. Dus nee, daar heb ik verder weinig les van. De praat net hoor. Er is een protest in daar. Ja, ik rouw die erop onderwijs nu dat ze protest in zien. Ja. Dat verbaast me een beetje, ik weet niet waarom. Maar... Ja, onder zijn Tonnenheim zitten. Oh, Saiter dat, oké, ja. Geen idee, ja. Je kent channels hebben, maar ik weet niet, want ik zit op dit schip en ik heb het niet beleefd. Nou, dan maken we dat maar even afwachten. Ja, ik denk het, ja. Dat ben je benieuwd. Ja, zit er nog wel even in, maar... Ja, jammer, want hier ben je naar de Lemmer kennen. Ja. Die is zinnig geweest. Zei Douwe Visser. Nou, eerst maar even het klassement voorlopig. Dus Snits wint dus. Als dat protest van Grauw net woen wordt, steeds. Maar dat tweede wordt. Jereveen tredde, Jennewoord vierde. Drachten knap weer vijfde. De Lemmer zegde. Sander de Jouwer achtste. De Hillemanne negende Bolzert. Die had een protest in Langwaar. Nevens mij wie dat. Weet ik niet meer zeker. Zie in de Zuidwesthoeken. 11e Ljouwert. 12e wordt zijn. 13e Langwaar, maar die had de wedstrijd verlitten. En het protest, denk ik, van Bolzert het in. En Huzum, die had ook de wedstrijd verlitten. Voordat wij verder praten, moeten wij even weten hoe het komt met die protesten. Online Geertje de Vries, dus radiocollega. Geertje, is het Utieten, het protest van Groutje en Snits? Ja, alle protesten zijn Utieten. Het protest van Groutje en Snits is afgewezen. Dat betekent dat Snits gewoon eerste bloed bij de wedstrijd van Van der Midje. En dat Grauw tweede is van die wedstrijd. Dus dat heeft geen gevolgen voor de uitslag van Joert. Wat wel gevolgen heeft, dat is de protesten van Bolzert in Langwaar en Langwaar in Bolzert. Dat is woontroog Langwaar en dat betekent dus dat Bolzert 40 punten krijgt. En dat we voor Langwaar heel veel rekening maken, want die krijgen dan het gemiddelde. Want Langwaar het maar aberij de wedstrijd verlitten maken. Bliksem, dan wordt het toch nog weer ingewikkeld. Maar Bolzert is voor het kampioenschap, of net? Voor zijn vier Dat weet ik niet. Ik heb de stand niet meer hollen. Dus, maar 14 punten, daar ben je net blij van. Nee, daar ben je net blij van als je al een achterstand hebt. Maar goed, Grauw die verliest het ik. Het is wel een strijd tussen de familieleden. Oh, ik heb maar geen probleem, ja. Nee? Nee. Vind je dat nou spannend? Dat hij in het Douwertje in de oren protesteert? Nou, dat maakt Wij niet. vinden het wel wat spannend. Ja, wij vinden het wel Dat ben spannend. gewoon twee concurrenten van elkaar. Dus of het nou familie is, dat maakt het mij niks uit. Zo is het in Douwe van Snits protesteren gewonnen. Als ik zo dat Douwe de tonnen raakt, dan had je net weer waarom. Ik protesteer ik geen oren, dus daarom zo'n niet van Douwe. Nou ja, je praat er makkelijker even met elkaar, toch? Ja, maar zij de tonnen raken. Maar ja, zo goed als ik Douwe van Snits ken, dat hij ook een tonnen en ik die er wel weer waarom. Nee, maar de jetjes zijn wel wat minder gezellig als je dan protesteren tegen elkaar, of net? Oh, val me mooi. Ik heb ook ons protest van Douwe Grauwhand en even later weer van Bernie en Jetje en ben van bij elkaar geweest. Ja. Zij is het. Ja, wat mij nog het meest verbaasde eigenlijk in dit hele verhaal. Jereveen geldt als deskundige die vaart naar de verkeerde tonnen. Hoe kan dat? Je weet toch wat je route is? Of... Ja, dat zou je wel zeggen, ja. In die. Maar ja, kleed je. Misschien de kapper even net bij. naar alle handen akkefietsjes van morgen naar het zielt. Drok met het zeil ondergang of... Zo kennen. Ja. Is dat hij wel eens ook aan, Albert? Nee, maar ik vaar nooit zo vaak voorop. Dus dan... Toen kiest er gewoon achterom. Ja, maar inderdaad, vanmorgen weet wel even... ik zou zien, Jasper Verdikker, welke tonnen hebben we? Ja, die hield wel goed in de kop. Dus, en weer dezelfde baan als Juster. Ja. Dus... Ja, maar Tontje lijkt ietsje meer. Ja, Hij krijgt wat oors. Ja. Maar goed, dan nog moet je eigenlijk wel weten wat je in matten, toch? Nou, niet wel. Ja. Dat is wel, Eigenlijk al, uiteindelijk is ja. dat wel weg om te weten. denk ik. Ja. maar het kan iedereen wel eens gebeuren. Ja. Hè? Hoe komt het dat dat scootje van Dij de laatste hier hield hij beter dood? Nou ja, wij goed materiaal alle laatste jaren kregen. En we werden zelf al een beetje beter. Hè? De eerste jaren moet je al wat leren. En de bemanning werd steeds beter. En of dat heel goed eigenlijk.
Mij stiet voor, nog vroeger, hele mannen, drachten, tredje, fjetje. Hier op hier. Krijgen we een natuurwet. Wat er aan het scootje gebeurt, dat hij nou 3 of 4 stiert. Maar ja, als je dan maak je maar die formule. No? Die binnen alle skippen gewoon, als je nou wel op de beelden volle dichterbij kunnen komen. Is het volle lichter maken al, met dit een soort uitbrand? We hadden een nieuwe dekken in dingen. En lichteren. Er zijn nog een roof op lichteren. Dus we hebben qua materiaal is iedereen had hetzelfde materiaal. Vroeger hier in een discussie die moest zien niet mooi zeil van en de commissie wat meer hield. Die komen om fjouwerieren naar zeil hebben. Dus en dat is nog als alle gelijk. Iedereen had om het draaien hier naar zeil. En hoe lichter het wordt, hoe makkelijker het erom gaat, hè? Dan ging het al wat gewicht zit. Oh ja. Gewoon in de midden. Toch? Dat is dan het beste. Ze werd wel gewicht bovenaan helemaal, maar we hadden onderin weer. Maar je bent een prachtige ploeg, hè? Die jonge, felle man. Ja, die ben aardig fel, ja. Kerst een beetje de baas? Jazeker, ja. Ik ben een hele ambitieuze jonge man. Ben dat. Die wil al geschipper. Maar een ambitieuze schipper. Ja, zoals Justie en ik, we het spul kleermaken en de jongens zijn, we hebben een jong ziel. Ja. Ik hoef daar en geen drank, zei je. Net drinken. Geen drank? Betetenbed. Nou, niet te volle nee. Want ja, Nee, dat is alweer een compromis. We wisten dat deze dag kwam bij de wien. Dus en die jongens weer op je van een beetje. Ja. Gjalt, hoe bevalt het u de eerste weken als radioverslagjouwer en opvolger van Klaas? Dat wie warm. De eerste weken. Ja, het wie waren. Ja, maar hoe is het onder Nee, van de rest, nee, prachtig. Ik bedoel, maar een mooi plakje. Dus je zit op de deunoer op. En je kunt het verhaal vertellen wat er bad, wat je ziet, wat er op het wedstrijd gebeurt. Dus ja, dat is gewoon fantastisch. Dus nou ja, net als mij had nog hij het net in de hol om het lieke lang als Klaas te draaien. Want Klaas had het om het lieke lang die aan het dikke oud ben misschien. Maar dus nou, dan zou het net. Nee, ik had net door dat Klaas oud. De pensionering gaat heel dit heger omheen. Ja, dat maakt misschien wel langer draaien. Ja, dat was echt wat langer. Maar hoe is het om Ian als Klaas op te volgen? Iemand die dat zo lang dien heeft en die hoe is dat ingaan? Nee, net meer en net minder. Gewoon zaken dingen door, zaken dingen zocht. Net meer en minder. Alleen ik denk dat een groot verschil is in die tijd. Zat Klaas jongens, ja, dan had ik gewoon een hele andere tijd dan Joetedij. Joetedij de tijd volle sneller. Toen is misschien een volle kalmere opkomst van het tiert. Joetedij is alles, de skippen gaan ik harder, maar het tiert gaat gewoon harder. Daar lijkt volle meer druk op een verhaal. Dus dat is nog wat het tiert. En niks is eindig. Dus ik bedoel, maar op een gegeven moment, dat houdt mijn skippers houdt het ik op. Dus dat schreef ik mijn verslagjouwer, dat houdt een keer op. En dan moet er 9 op staan. Zat denk ik altijd maar. Dus, ja, zeker. En dan is het mooi dat je daar vervregen wordt, dat je daar een onderdeel van wijzen maaien. Ja. Nou, en ja, daar is gewoon een volslijn eigen lood, Albert Jerstenbol is. Nee, nog niet. Nee? Maar komt nog wel, denk ik. Ja. Er is iemand die neemt alles op en dan ik ben naar boord gaan, naar het schip. En dan luister ik wel eens even nou. Dat is beter net man. Nee, ik heb ik vaak Maar wat vies van hem? Ik vind het prachtig. Ik vind het altijd geweldig, daar ben ik heel blij om. Want er is niks minder dan je wat opbouwen van aandacht en soort mensen niet luisteren. Als er dan iemand door een hampelman komt en die breekt het ben niet hier uit, dat is vreselijk. Nou, en als je nooit in hebt dat je zit met Geertje, ja, ik vind het heel mooi. Ik vind dat altijd mooi en met Geertje zou wat oor jou dat ik het met Seppi die. Dus joh, ik wil meestal kan je nou wel wat van leren hoe oud ik ben. Ja. En ik vind het prachtig om geld te jaren. Echt weer vanmorgen, ik kijk als publiek, is een wedstrijd gewoon jaren voor de radio. En soms een streamer ervoor. En heeft nou dan dezelfde spanning als die wij dan altijd hebben? Want oor zie je toch altijd op dat wetter. En dan op een radio is het zo spannend. Ja, maar ik had wel eens even wat breed vond. Ik denk, zit ik er nou maar tussen, want dan gaat je hart helemaal in. En dat zeg je altijd vertellen, dan wil je helemaal, dan wil je deel van zo'n hele vloot. En dat hij aan de kant minder. Maar had je altijd verteld, zie ik wat de beelden van me. En ik vind dat je altijd dus heel mooi doet. En het is mooi, je kan in je altijd het ziel jaren. Bij mij is het wat meer de emotie van de man van de wal. Die op het water komt. En bij die is het ziel. En dat vind ik weer heel prachtig. Ja, elk zijn eigen lood. Ja, maar ik dus heel mooi dat het goed is. Ja. En wat vies van het kampioenschap ontnota? Ja, nou ja, ik ben zelf een zieler. Dus, dat is, dus je wil een zielen en daar haast je uit te doen. Maar dat zie je niet. Dat is ik weer relateerd om tier, denk ik. Als een hele soort dingen, dan denk ik dat had er vaak helemaal niks meer nodig. En ik vind het accent maar op het zielen lezen. Ja, maar wat vies van het kampioenschap ontnota?
Nou ja, de verleden weken is het wat flauw. En dan krijg je daar ontstaan discussies door aan Joert en Juster haast mooi wien. En dan kan je zielen en dan is er actie en dan gebeurt er van alles. Dus en dan wordt er minder praten. Dat denk ik wel. Dat zei ik Joert ook. Als toen de Joert uiteindelijk zocht, dat werd zield. Zij is dat. En dat wie een zwierendag, denk ik. Heel zwier. Ja. Haast lekker koesen. Ja, eerst nog een stukje varen. Oh ja, eerst nog even een stukje varen. Oké. Even feest op een lemmer. Even feest op Lemmer, zij is dat. Maar we hebben ook feest in de studio, want hier zit Jelle B. Ja. En Jelle B, heeft wat met scootjes? Ja, ik heb zeker wat met scootjes. Ik ben vorige week nog even bij de Hennewest. Nou, dat wie inderdaad net zo spannend, maar ik vind het wel te gek. En Joert, ik heb de radio in de auto zeker even horen. En ik wil maar graag luisteren en graag even zien, ja. En toen heeft een hit. Ja, nou ja, dank u wel. Mooi. Mooi, Hieter. Jullie. Ik was slaaf van mijn bestaan. Elke dag kijk tegenaan. Op een dag nam ik een besluit. Ik stop ermee, kruip er tussenuit. Was een test, maar ben nu niet meer gestrest. Oh, wat is het mooi. Ik lig lekker lui hier in het hooi. Oh, wat is het mooi. Mijn leven lang zat ik al in een kooi, alle tijd. Mijn smartphone ben ik kwijt. Geen gezanik, geen geklooi. Wat is het leven toch mooi. En eindelijk had ik dan die stap gezet. Geen telefoon, geen internet. Als vogel voel ik me vrij. Hier in mijn hutje midden op de rij zonder mail. Hij biedt het leven zoveel, come on. Oh, wat is het mooi. Ik lig lekker lui hier in het hooi. Oh, wat is het mooi. Mijn leven lang zat ik echt in een kooi, alle tijd. Mijn smartphone ben ik kwijt. Geen gezanik, geen geklooi. Wat is het leven toch mooi. Geen apps, geen baan, geen Twitter of Facebook. Maar lekker vissen op een snoer. Oh, wat is het mooi. Ik lig lekker lui hier in het hooi. Oh, wat is het mooi. Mijn leven lang zat ik echt in een kooi, alle tijd. Mijn smartphone ben ik kwijt. Geen gezanik, geen geklooi. Wat is het leven toch mooi. Oh, yeah. Wat is het leven toch mooi. Don't catch the text. Ja, fantastisch Jelle B. Daar word je echt helemaal fleurig van. Fleurig worden we zeker ik van Zielen. Ilke, Moon, waar ben we dan? Morgen is het koetsenzielen op een lemmer. En de skippers en bemanningen zitten dan met grut lef. We zielen daar op die Isselmar. Zielen ze helemaal net. Ze zielen in de baai van Lemmer. Dat is een heel iets stikje van die Isselmar. Maar dat had ik niks van de benaming die in het boeteland denken aan baaien of zo. Het is gewoon een hoekje wetter. We hebben alle oertollige wetter van Friesland in het stad. We hebben in de Wouden gemaald. En morgen ik nog de heule Isselmar. Want er is zuidwestenwind. En dan komt die bak helemaal vol te zitten met wetter. Nou, en dan kan je daar prachtige wedstrijd zielen. Want het had een romte. Het is grutter als de Langwelderwiel. Het is een beetje lichter als de Snittermar. Maar het is mooi zielen in de baai van Lemmer. Nou, en wat voor waar krijgen we erbij? 22 graden, windkracht 5 uit het zuidwesten, westen-zuidwesten. Er is zinnen en bewolking. En we hopen je net zo volle Rijn als nou. Ik wens je morgen een heel soort succes. Allereer, Dijsje ook morgen weer Klaas. En Joost, ik morgen weer op een lemmer in het Scootjesjournaal. Ontmoen.